Willem-Alexander, heeft hij de juiste mensen om zich heen in het kader van publicitair alles goed doen? Wat vind jij? Zou jij zijn adviseur willen zijn, bijvoorbeeld? Nou, daar zou hij wel van opknappen. Wel. Wat zou je hem als eerste advies meegeven? Op dieet. twee bruine boterhammetjes. Ik heb altijd een crackers bij me, dan knabbelt hij daar maar van mee. Maar hij mag wel blijven, hij hoeft niet af te treden. Nee, ik ben niet van cancelen, maar dat is namelijk een hele aardige man. Dat was vroeger een hele aardige jongen, dus dat moet ook een aardige man zijn. Hij heeft een verstandige vrouw, dus dat zijn allemaal positieve punten. Ja. Drie dochters waar niks mee, mis mee is. Maar op een of andere manier kan hij zich in de publiciteit niet goed profileren. Maar hij maakt wel eens wat foute keuzes, dat je naar Griekenland vliegt op het moment dat het naar Mozambique. Ondoordacht en zo'n huis in Mozambique, ja. Ja. Nee, ja, maar hij hoeft maar één man naast zich te hebben en zeggen, joh, niet doen, want nu zit hij in Griekenland en dan gaat Rutte bellen van heel het land staat op zijn kop en dan komt hij met een chagrijnige kop terug. Als ik koning was, zou zeggen, sta ze op zijn kop, laat ze maar een week op zijn kop staan. Ik blijf hier. Ja. Lekker aan de tzatziki. Ja. Ik vind het goed. Man. Doe mij nog een oezo. Hè? Ja. Lekker hier. Ja. Ja. Maar ik begreep dat de politiek dat toch een beetje gefaald heeft, toch? In deze. Dat begreep ik ook. Dat ja, dat Rutte... de kritiek was dat zijn adviseurs eromheen en ook inderdaad Mark Rutte en de mensen die hem moeten adviseren dat niet op een goede manier doen en hem dan ook niet echt tegen willen spreken. Dat stond in ieder geval in dat in het nieuwe artikel. Achilleshiel, ja. Ja, van, ja. En terwijl je hebt nodig, kijk, Johan zegt net van hij is dan te dik, maar je hebt als communicatieadviseur of spindokter, hoe je het wil noemen, moet je wel goud eerlijk tegen iemand kunnen zijn en dan maar denken van desnoods word ik ontslagen morgen. Maar je moet wel eerlijke adviezen kunnen geven. Maar je denkt geen goud eerlijke mensen om zich heen, zeg jij. Nou ja, bijvoorbeeld ik denk altijd als ik hem zie van hè, een beetje te pakken, die zijn wat te groot, doe die dan kleiner. Maar dan denk ik als spindokter weer, daar is denk ik over nagedacht, dat het niet allemaal te luxe eruit ziet. Dus ik denk, er zit overal wel een idee achter. Ja. Dat geldt eigenlijk ook wat jij van de koning hebt, goede adviseurs. Dat zou John de Mol ook eigenlijk moeten hebben, goede adviseurs. Maar dat ben jij toch? He? Ben jij toch zijn adviseur? Ja, hij doet de laatste weken helemaal geen beroep meer op mij. Nee, hoe kan dat nou dan? Ja, dat weet ik niet. Heeft dat iets te maken? Of? Ik heb geen idee wat ik misdaan heb. Oké, okay, nou ja. Terwijl ik de hele familie verdedigd heb. Ja, dat kun je wel stellen. Je bent er tot zover ingegaan. Ja, daar kan het niet aan gelegen hebben. Ja, ja ik hoop het bij de contracten dadelijk terug te zien. Ja, dat lijkt mij zeker in jouw geval. Misschien dat het bij ons niet gebeurt. Dan maar toch drie keer zoveel als jij, denk ik. Ja, dat denk ik. Als het niet meer gaat worden. Ja, dat moet haast wel. Nee, maar ik geloof dat Alexander Pechtold in het boek ook had gezegd, luister naar Derksen, die weet wat de mensen hele horen. Hele wijze man, ja. Ja. Dus ja, wat dat betreft geldt misschien. Nee, maar ik weet nog wel dat ik bij de VVD werkte. Toen keek ik ook wel eens naar jullie. En als ik jullie dan wel eens iets hoorde zeggen, dan maak ik even een filmpje van. En dan stuur ik dat in de app door van nou, Johan heeft A, B of C gezegd. Dus dan kun je beter iemand hebben inderdaad die naar dit programma kijkt dan iemand die alleen maar naar op één kijkt. Je moet beide hebben. Maar ik snap dat advies wel. Ja, lees de Telegraaf, kijk naar VI en dan hoor je een beetje wat er speelt. Ja, zou dus ik de BBB zeggen. Groot geworden volgens Johan? Dus dat, ja, dat zal langer op hem stemmen. Ik word wel heel ontstaat in Nederland een soort secte van semi-intellectuelen, ja, die dan bij de Volkskrant en het NRC huizen, die met de der neerkijken op ons, die bepaalde politieke stromen. Die komt er ook niet meer in, hè, dan meteen. Nee. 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 Nee, maar die maken elkaar wijs. Wij hebben het buskruit uitgevonden en de rest zijn dommerikken. Ja. En dat is een heel eng stelletje. Ja. Ik ben er wel met Fortuyn, toen hij die verkiezingsoverwinning boekte in Rotterdam, dat ook van dat soort mensen zeiden van, ja, het zijn allemaal blanke, gefrustreerde mannen. Toen zei Fortuyn van, nou, als een derde van Rotterdam uit alleen maar blanke, gefrustreerde mannen bestaat, dat kan dus niet. En dat geldt hetzelfde voor de BBB of voor kijkcijfers van dit programma. Als het zo'n grote groep is, nou, dat merk je toch zelf over hoeveel mensen jou aanspreken op dit programma. Dat kan niet een bepaalde groep zijn. Dat is heel breed. Eigenlijk moet Willem-Alexander ook meer naar dit programma gaan maar misschien kijken. Misschien doet hij dat wel. Hij moet gewoon er langskomen. Ja. Kijk, één, Rutte heeft een goed voorbeeld genomen. Ja. Willem, hij kan langskomen, zetten van een potje bier voor me. Geen enkel probleem. Wordt bijgevuld ook steeds. Ja. Hij mag probleem om de vijf minuten excuses aanbieden. Ja. Ja. Helemaal geen probleem. Ja, ja, ik denk dat hij kijkt, eerlijk gezegd. Alles wat ik van hem weet, van mensen die hem wel eens ontmoet hebben, dat je met hem kan lachen, dat hij van voetbal houdt, van een biertje houdt, dan kijkt hij ook naar dit programma, dat denk ik. Nou, dan is je bij deze plaats uitgenodigd. Schimmelpenning komt niet meer, dus ja, dan kan hij op die plaats gaan zitten.